morning mensen, het is vandaag dinsdag en ik ben onderweg naar school nu en het regent zoals jullie zien aan deze capuchon, heel kut. Maar in ieder geval, wat ik even wil zeggen is, normaal is mijn vlog nu eigenlijk al klaar en hij is eigenlijk normaal al klaar. En in plaats van dat hij nu klaar is, begin ik pas vandaag. Dat komt omdat ik gewoon deze week een beetje, vorige week dus, een beetje emo was. Ik weet niet eens waarom, hè, maar je hebt toch gewoon van die dagen dat je gewoon niet lekker in je vel zit en dan voel je gewoon emo of zo. Ik denk dat het bij mij een beetje te maken had met dat het allemaal ietsje te veel werd. Dus vloggen, sporten, school, werken. En dat ik gewoon even een kleine break nodig had. En die heb ik nu dus gehad. Dus in ieder geval, deze week is niet zo spannend. Vandaag ga ik dus naar school. En daarna ga ik met Divienne en Shirelle wat eten. En dan wil ik jullie ook wat vertellen. Maar dat ga ik pas later vertellen. En dat is het eigenlijk. Dus ik ga nu even snel naar de FOMAR en dan zie ik jullie op school. Dus dat betekent over 2 uur, hè? Bye! Nu op school, zeg hoi! Hey. Jullie kennen haar sowieso uit de vorige vlog. Super droog. Super droog. She was like really drunk. Maar in ieder geval, we hebben nu fysiologie. Wat wou je zeggen? Niks. We hebben nu fysiologie. Dus we hebben tot 3:30 les. Wij zijn uit school! Koud. En het is fucking koud en het waait. Kijk, mijn haar waait gewoon. Het is echt koud. Maar in ieder geval, het was echt een lange schooldag. En ik weet niet waarom zij bijna staat te springen hier. Like, she's happy. We zijn vrij. Ik besef het nu pas. Eindelijk. Morgen ook vrij, weet je wel. Ja, klopt. Is ook zo. Nou, in ieder geval, ik ga nu dus naar Amsterdam. En dan ga ik eerst Shirelle meeten. En daarna die Vianney. En ik moet nog heel even langs de Krijtvat. Maar ik ga jullie zo vertellen waarom. Het is niet iets leuks, maar ik wil mijn vlog zo real mogelijk houden, dus ik ga het jullie wel vertellen. Dus ik lach zomaar, het is echt niet leuk, maar oké. Ik zei ik zie jullie straks, maar ik moet jullie dit echt even vertellen. Dus net in de Albert Heijn krijg ik gewoon ruzie met een vrouw. Ze wou er blijkbaar langs en dat had ze aan Winanda gevraagd, toch? Nou, ik had daar niet op gelet in ieder geval. Vervolgens rijdt ze over mijn schoenen. Ja, over deze schoenen. Rijdt ze over mijn schoenen. Ik ben niet eens boos. Ik dacht, kan gebeuren toch? Gaat mevrouw een of andere tjori maken? Nee, dit doe je niet. Maar het was niet aan haar om te doen. Nee, het was niet eens aan haar om te doen. Waar komt ze vandaag? Dus vervolgens komt ze gewoon ruzie met me maken. Dus ik zeg, ja, maar sorry hoor. Je rijdt over mijn schoen heen. Ik ben niet eens boos op je. En dan vervolgens wil jij boos worden. Ik ben het nog steeds aan het beseffen. Die koffer waarmee ze over mijn schoen reed was misschien 35 euro. Dan betaal ik zo duur voor deze schoenen en dan wil jij boos op mij worden. Echt? Ik moet boos op jou, Steffi. The fuck? Ik ben echt te aardig voor deze dingen. Ik reageer nog aardig op haar. Ik zei nog, maar ik ben niet boos op jou. Ik ben niet boos op jou. En wat heb jij fout gedaan? Eigenlijk? Wat heb ik fout gedaan? Jij bent niet opgeschoven. Dat ik ben niet opgeschoven. Oh ja, ik ben niet opgeschoven. Misschien heb ik dat fout gedaan. Maar bro, kijk maar bro. Je reed over mijn schoenen heen. Ik moet het even beseffen. Ja, man. Oké, dus ik kom dus net van de Krijtvat, mensen. En wat ik jullie dus wou vertellen is, ik ben een week over tijd. Dus wat ik heb gekocht is de Merkwazietest van Clear Blue. Ik probeer dus gewoon vrolijk te doen en ik moet zo ook nog uit eten. Dus ik probeer gewoon positief te blijven en vrolijk te houden. Maar ik ben dus een week over tijd. En ik wou het gewoon met jullie delen. Maar vanavond ga ik mijn hoofd er niet opzetten. Dus ik ga straks gewoon uit eten. Divienne en Shirelle weten ook voor niks. Dus ik ga gewoon gezellig doen. En als het goed is krijg ik straks nog een telefoontje waarbij mij heel leuk nieuws wordt verteld. Dus ik moet sowieso vrolijk bij vanavond. Maar morgenochtend ga ik dus de test doen. En morgen is dus mijn dag om emo te zijn. En vandaag ga ik gewoon vrolijk blijven. Want, you know, niet omdat je een week over tijd bent, moet je. Is de kans. Ja, er is wel een kans. Maar, you know, ik probeer het gewoon. Dus ik ga stoppen met praten. Ik word gewoon een beetje zenuwachtig van dit. Oh, en als ik erin ben, ga ik lachen. Maar het is niet eens grappig. Dus in ieder geval, oké, ik zie jullie straks. Ben met Shirelle. Hey. En Divienne. Hi. What the fuck was dat? Our food is here. Oké, sowieso. Ik ben gewoon voor die barbecue gegaan. Barbecue. Kijk hier, American chicken. Oh nee, hoe heet het? American psycho. Because this girl is psycho. Like, she's psycho. Oké, we gaan verder naar de single burger. Because she's single. Oh. Dit is echt niet waar.
diegene is niet single. Ze is niet op de markt. Hoe zeg je dat, op de markt? So, je vindt haar niet op www.lexa.nl. Ze heeft gewoon een vriend. Like, that's my dad. Lexa's for white. Is my dad. Voor white people, wat heb je dan voor doen? Voor Lexa. En ze kent het gewoon allemaal. Ben je alleen? Ben je single? Nee, jouw burger is single. What the fuck? Oké, dit is het moment. Ik heb dus een telefoontje vandaag gekregen. Zoals ik jullie zou zoals ik jullie vertellen, zat ik te wachten op een heel leuk telefoontje. En ik ga het nu aan Vianney en Cheryl vertellen. En daarna kunnen ze eindelijk eten, want ze kijken me een beetje boos aan hier zo. Ik ben dus deze zomer, aankomende zomer, zomer 2018, ben ik in het buitenland te vinden, jongens. En ik ga nu mijn burger opeten, want ik heb honger. Ja, dit wou ik dus even met jullie delen. Heel leuk nieuws. You know? Yeah. You done. Dit past niet. Andere dingen passen, wel? Jullie zijn met rust. Nee, jullie moeten me met rust laten. Mijn haar ziet er echt niet uit. We zijn in ieder geval, we zijn nu bij de Swirl. We gaan nu een Swirl halen, een icy. You know? Een kleine Swirl met 3-4 toppings. Want we hebben een Swirl, you know. You got a Swirl. Hij is gemixt met Swirl. Zit er zeg maar een aardbei-ijsje in met ze eet gewoon van mijn Swirl. Dit is echt geen respect. Ja, maar dat is hetzelfde als ik gewoon een klein. Nee, dat vind ik echt niet leuk. Dat vind ik echt niet leuk. Ik heb dus echt een hele leuke dag gehad met Vianney en Cirella. En ik had natuurlijk het hele goede nieuws, want ik behoor dus eigenlijk gewoon tot het GoGo reisleider team van volgend jaar. En ik ben er super blij mee. Maar zoals jullie hadden gezien, moest ik me nog laten testen. En ik zou het eigenlijk pas morgenochtend doen, maar ik heb besloten om het nu te doen. Puur omdat ik nu eigenlijk gewoon... Ja, ik ga dan nu echt de hele tijd met mijn zenuwen lopen vanmorgen. En daar heb ik ook niet zoveel zin in. Dus hij is nog dicht. Maar ik ga hem nu openmaken en eerst even de beschrijving lezen. Dus ja, dat ga ik even doen. Super onhygiënisch dit, maar nu moet ik dus een minuut wachten. Het kan op ieder moment zichtbaar worden. Dus ik ga terug in mijn kamer. En let's hope. Oké. 1 minuut jongens, 1 minuut. Ik kom maar aan hoor. Oké. Dit is de uitslag. Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Maar het plusje betekent dus dat, ja, dat ik zwanger ben. Ja. Oké. Nou. Ik ben ja. Ik weet niet zo goed wat ik moet zeggen. Het is zeg maar meer van. Ik wist het eigenlijk al. Het is waarschijnlijk. Ja, niet mogelijk. Maar ik heb er 2 gekregen. Dus ik ga. Nu nog even die andere uittesten. En als die ook positief aangeeft, dan weet ik zeker dat ik zwanger ben. Oké. Nou, zoals jullie zien ga ik nu een nieuwe openen. Hij is nog wit, dus dat betekent dat hij nog niet gebruikt is. Dus ik ga dit even snel doen en ik zie jullie zo. Ja. Oké, ik heb dus nu de 2e test gedaan. En ook deze geeft positief aan. Dat betekent dat ik dus, even trek ik het topje eraf, dat ik dus
twee testen gedaan en heb die alle twee positief aangegeven. Ik heb op dit moment niet echt emotie. Ik weet eigenlijk niet wat ik moet vinden. Het is gewoon, ik ben hier niet ready voor, zeg maar. Like, ik ga nog naar school en ik werk en ik vlog en ik wil nog reizen en ik wil nog gewoon nog zoveel dingen doen en ik ben hier gewoon niet ready voor. Ik weet ook niet wat ik nu moet doen. Ik weet ook niet wie ik het als eerste moet vertellen. Ik ben het dus nu gewoon. Ik vlog dit nu natuurlijk wel. Maar ik weet niet. Moet ik dit aan mijn moeder vertellen? Ik weet niet hoe mijn moeder gaat. En mijn moeder gaat fucking boos worden. Nee, I don't know. Ik moet hier echt een nachtje over slapen. Ja. Het is gewoon. Het past allemaal niet samen. Oh my god, wat ga ik ze vertellen van wie ik zwanger ben? Dat is nog, oh my god. Dit is echt drama. Nou, good morning. Het is nu iets van 9 uur. En ik kon gisteren ook niet slapen. Ik sliep pas om 3 uur. Zoiets of zo, denk ik. Zeg maar, ik lag wel, maar ik kwam gewoon niet in slaap. Maar, ik hoef ook pas om 1 uur op te staan. Ik hoef ook eigenlijk pas om 11 uur op te staan. Maar ik hoor dat mijn moeder wakker is. Tenminste, ik hoor haar lopen in de woonkamer. Dus ik denk dat ik het haar gewoon ga vertellen. Ja. Wish me luck. Je weet dat ik alles opneem omdat ik vlog, right? Ja. Oké. Zo? Nou, ik wou iets vertellen. Nee, serieus. Goed. Iets waar ik gisteren achter ben gekomen. Sinds? Gisteren achter ben gekomen. Dat? Nou, ik denk dat ik zwanger ben. Wat? Ik denk dat ik zwanger ben. Van wie? Nou, deze maand ging ik toch met die klasgenootjes uit. Ja? En toen ging ik niet naar huis. Toen ging je? Niet naar huis. En nu ben ik een week over tijd. En hoe ga je dat doen? Nou, ik kocht gisteren iets. En de examen? De kleurbloedtest. Zie je dat? Ja. En er staat op... Hier staat... Bij een plusje, dan ben je zwanger. Ja. En er zaten 2 tests in, dus... Ik had er 1 gedaan. Dit moet roze zijn. En hij gaf een plusje aan. Heb je het al gedaan? Ja, gisteravond. Dus je bent zwanger? En, ik wist niet zeker, dus ik deed er nog 1 en die gaf dus ook een plusje aan. Hè? Dat van wie? Ik ken hem eigenlijk niet. Je kent hem niet? Huh. Wat is hij? Tsunams. En nu? I don't know. Je studie. Je gaat me wel helpen, toch? Oké, ik ga je het volgen met je... Oeh, je gebruikt toch pil? Ja, maar niet echt iedere dag of zo. Ik vergeet het wel eens. Huh? Ik ben wel even stil van. Is nog niet 100% zeker, toch? Ik heb er 2 gedaan. Ja, maar pas een week is nog niet zekerheid, toch? Een week over tijd. Maar hij geeft dit aan en je kan hem al doen vanaf de eerste dag dat je niet ontsteld bent. Nou, dan weet je, je hele kamer moet omgebouwd worden, Jen. Dus je gaat me niet uit huis zetten? Waarom zou ik jij uit huis zetten? Maar je zegt altijd dat als ik zwanger ben dat ik hier niet mag wonen. Nee. Waar moet je dan wonen? Hoe met je studie? Wie gaat je helpen je kind, op je kind letten en je studie afmaken? Wie?
Als je op jezelf woont, wie gaat op je kind letten om je studie af te maken? Of wil je stoppen met je studie? Nee, ik wil het juist afmaken. Maar je weet, ja, ik ging wel nadenken over abortus, maar omdat we het er vorige week zo over hadden, zeg maar. En dat we eigenlijk al een soort van begint te vormen. Het is wel helemaal niet netjes hoe het gegaan is, hè? Hoe bedoel je? Dat je met iemand zomaar hebt gedaan, nou ben je zwanger. Die weet niet eens dat je zwanger bent, jullie hebben geen relatie, niks. Ja, zo had ik het ook niet gepland. Condoom? Ja. Ben je niet boos? Nee, waarom moet ik boos worden? Het is wel heel dom wat je gedaan hebt. Ben je echt niet boos? Ik had niet verwacht van jou dat je zo een domme actie zou doen. Wat bedoel je? Zomaar met iemand gaan en dan zwanger worden ook nog. Ik had anders van je verwacht, omdat tot kort geleden hoe je sprak. Maar je bent wel bereid om op te passen. Het kan niet anders. En dit zijn wel dingen die mij teleurstellen. Ik moet je wel wat vertellen. Wat? Nou. It's a prank! Hè? Een prank! Wat is dat? Een prank! Dit is toch niet waar? Een prank! Een wat? Je weet dat ik zo geen kinderen wil. Denk je dat ik echt zwanger word? En denk je dat ik echt random met een guy naar bed ben geweest? You know me better than this, mom. Denk je dat ik dat echt heb gedaan? Ja, zo kwam je wel over met heel die rotzooi. Of course not! Oh my god, ik zou never... Oh my god, no, maar wow, wat ben jij... Oh my god, jij bent echt de liefste moeder op aarde. Zag je hoe kalm ze reageerde, mensen? Ze was like okay with it. Hey, die haren zijn de helft grijzer geworden weer. Nou, in ieder geval, wat ik dus al zeg is, de mensen om mij heen, die weten echt hoe ik denk over zwangerschap en zo. En die weten dus gewoon echt dat ik gewoon echt niet op kinderen zit te wachten. Gewoon echt totaal niet, zeg maar. Dus vandaar dat ik er zelf wel echt om moest lachen. Plus mijn moeder en ik hadden het vorige week over abortus. En dat ging puur omdat ik het vak embryologie op school heb, zeg maar. Dus was ze misschien, ja, en haar gedachte ging nu meteen op, ja, ze gaat echt geen abortus meer plegen of zulke dingen. Nou, iedereen heeft zijn eigen mening over abortus. Ik weet niet hoe ik er echt over denk, eerlijk gezegd. Maar, I'm not pregnant, guys. Oh, mijn moeder. Maar echt, je bent wel echt een topper. Je zei gewoon, dan moeten we je kamer ombouwen. Je was niet eens boos op me. Ik dacht, die gaat mijn huis uitkikken of zo. Maar nee. Je moet je studie afmaken. Deze ging gewoon over studie praten terwijl ik zwanger. I can't. Oh, jij bent zo lief, man. En ze heeft altijd zo'n grote mond. Ja, geen kinderen in mijn huis. Zo zie je maar. Moeders zijn toch een beetje zwak, hè? In ieder geval. Oh ja, ik ga jullie nu laten zien. Wat ik gisteren heb ik opgenomen dat het een prank was eigenlijk al. Maar ja, dat laat ik dus nu pas zien. Dus in ieder geval, bedankt voor het kijken. Ik wou jullie sowieso zeggen, bedankt voor de mensen die iedere week kijken. Bedankt, jullie zijn super loyale kijkers. En thank you so much. Kijk, jullie weten het nu nog niet. Maar jullie zijn fucking hard geprankt. Deze girl is zwanger. Niemand heeft tijd voor baby's. Nobody got time. Nobody got time. Dus in ieder geval, ik kwam vandaag op het idee om jullie te pranken. Omdat ik over de 100 abonnees zit. En het leek me gewoon super leuk. Dus ik kocht de Claire Blue test. Vervolgens staat er op het blaadje geschreven dat als je hem in je zogenaamde urine houdt, ik heb hem dus onder de koude kraan gehouden, dan wordt dit staafje, ik krijg hem nu even niet open, dit staafje wordt automatisch vanzelf roze. Zo. En anders had ik ook een roze stift. Vervolgens moest dit kruisje, ja, ik moest er dus een kruisje in zien te krijgen. Wat ik heb gedaan met een blauwe markeerstift,
Like, I'm the shit. Wauw. Vonden jullie dit nou een leuke prank, jongens? Misschien vonden jullie het ook niet leuk. Weet. Sorry, tante. En sorry papa. Sorry, mama. En alle neven en nichten. Sorry dat ik jullie heb laten schrikken. Love you guys, you know. Maar als jullie me goed kennen, dan weten jullie dat ik helemaal geen... Dat mijn hoofd niet eens bij kinderen is. So, nee, geen ongelukjes voor Shannon. Maar om dit goed af te sluiten, vonden jullie dit nou een leuke prank en een leuke vlog? Like, deel en abonneer op mijn kanaal. En ik zie jullie volgende week. Bye!